Wat gebeurde er de afgelopen week allemaal in Zeeland? We hebben de belangrijkste en opvallendste gebeurtenissen voor u op een rij gezet in Zeeland de Week. Politie. Het schijnt ingebroken te wezen. Ik weet niet wat er gebeurd was, maar het was in elk geval een beetje spannend, denk ik. Het was even schrikken maandagmorgen aan de Westerscheldestraat in Middelburg. Een overval op de Aldi-supermarkt. De overvaller bedreigde een medewerker met een scherp voorwerp. Maar er raakte niemand gewond en er is volgens de politie ook niks buitgemaakt. Je leest het wel eens in de krant van ergens anders, maar het kan hier ook gebeuren. Hè? De petitie voor het behoud van kasseienstroken in Klingen is overhandigd aan de gemeente Hulst en aan Staatsbosbeheer. De kasseienstroken zijn verwaarloosd en overwoekerd. 1603 mensen hebben de petitie getekend. Het kan potentieel ook een van de mooiste stroken worden. Ik zou graag zien dat die wordt vrijgelegd en dat er straks weer wedstrijden over kunnen worden georganiseerd. Zowel de gemeente als Staatsbosbeheer, dat eigenaar is van een van de stroken, staan positief tegenover een opknapbeurt. Er is al een aannemer bereid gevonden om de klus gratis te klaren. Dus ik heb een hele goede hoop dat tussen nu en een paar maanden dat er daadwerkelijk gewoon hier weer een kasseistrook te zien is. En wat is nou de magie van die kasseienstrook? Weten dat je gefietst hebt, weten dat je pijn hebt geleden, weten dat dat de schoonheid van het fietsen is. Lagere temperaturen en zelfs lichte nachtvorst. De lente komt dit jaar maar moeilijk op gang. En dat merkt deze aspergeteler in Westkapelle ook. Die asperge die komt er heus wel en die groeien. En we zijn wel vroeg begonnen. Maar nu gaat het allemaal steeds heel rustig. Ja, dat geeft allemaal zoveel niet. Maar natuurlijk 23 juni stoppen we. En stel dat het nou zo koud blijft, dan zou dat wel betekenen dat je eigenlijk te weinig geoogst hebt. De ruggen waarin de asperges groeien worden afgedekt met afwisselend zwart en wit folie. Dat zwarte dat trekt juist de warmte aan, zeg maar. En dat transporteert het ook naar de grond. Dus die ruggen die zijn warm. En uit die ruggen kunnen de asperges dus eerder geoogst worden. Dat witte plastic dat zorgt ervoor dat de warmte juist teruggekaatst wordt. Dus die ruggen die zijn juist nog hartstikke koud. Die asperges worden dus later geoogst. Maar de temperatuur gaat omhoog, dus de achterstand op de oogst zal langzaam maar zeker worden ingelopen. De dodenherdenking dinsdagavond was er opnieuw een zonder publiek vanwege de coronamaatregelen. In Sint-Anneland gingen de gedachten uit naar 3 Britse soldaten. In Sint-Anneland is het een bekend verhaal. Er is zelfs een stripboek over gemaakt. 3 Britse soldaten die na de bevrijding van Tolen alsnog omkomen tijdens gevechten met de Duitsers. Hier liggen ze dan, 3 gesneuvelde Engelse militairen. Victor Stanley Rapley, John Little Brown en Edward Cullen. De 3 mannen werden eind 1944 gestationeerd in deze boerderij buiten het dorp. Hier waren de mannen ingekwartierd. De H-troep van de 247e batterie, waar die mannen onderdeel van uitmaakten, zaten in deze boerderij en dat heette toen bewakingspost Charlie. Hier vandaan gingen ze te voet of per voertuig hier de dijk op om die te besurveilleren, te patrouilleren. Aan de overkant ligt Schouwen-Duiveland, dus dit was de frontlinie. De familie van Arie Weiler was toen een van de weinigen die in het dorp woonden. Velen verbleven nog elders, want bij de bevrijding was ook Tolen onder water gezet. Maar de mensen die waren teruggekeerd kregen een speciale band met de militairen. Alleen op 17 januari 1945 ging het mis. Op deze plaats zijn ze gesneuveld, ja. Ze zijn vanaf de boerderij gekomen met een voertuig. En vanaf Schouwen-Duiveland, wat aan de overkant ligt, kwam een Duitse commando-eenheid met een rubberboot overgepeddeld. Ze lagen verdekt opgesteld en toen de patrouille langskwam, zijn ze overvallen als het ware. Hier zijn ze gesneuveld. En hoe kwam dat nieuws binnen? Ja, dat was een schok natuurlijk. Ze waren er heel betrokken bij natuurlijk. Ook omdat die Engelse soldaten allerlei evenementjes, kerstzangdiensten, Sinterklaasavond. Ze organiseerden allerlei leuke dingetjes om nog een beetje vertier te houden hier in het dorp. Ja, dan krijg je een band. Een dodenherdenking zonder publiek dus, maar toch waren er wat kleine activiteiten. Normaal zijn ze aanwezig bij de herdenking om 8 uur vanavond, maar dit jaar was dat niet mogelijk. Toch doen de oud-militairen een rondgang langs de monumenten van Vlissingen. Want een andere datum was voor hen geen optie. Het zit aan 4 mei zit dit vast. Had dit niet gekunnen, dan hadden we een ander moment moeten kiezen. Maar ja, 4 mei op zich is toch wel de dag dat je dit herdenkt. Dat zit diep in ons. De graven waarbij stil wordt gestaan zijn vooral van oud-militairen.
Dit behoren we gewoon te doen. We kunnen die mensen niet vergeten die het hoogste offer gebracht hebben wat je kan maken natuurlijk. Brengt ere, groet. Tandartsen in Zeeland slaan alarm over het tekort aan tandartsen samen met hun collega's in West-Brabant en Rotterdam. Ze waarschuwen dat patiënten in de toekomst geen tandarts meer kunnen vinden omdat de bestaande praktijken overvol zijn. Vooral tandheelkundige zorg voor kinderen komt in de knel, staat in een brandbrief aan de ministers van Volksgezondheid en Onderwijs. Volgens de tandartsen moeten meer studenten worden toegelaten tot de opleidingen. Het huis van politicus François Babijn in Oostburg is zwaar beschadigd geraakt toen er een auto tegen de gevel aanreed. Dat veroorzaakte een groot gat in de muur. De bestuurder zou onder invloed van cocaïne zijn geweest. Er raakte niemand gewond. Babijn had trouwens net de makelaar uitgenodigd die maandag zou komen kijken, omdat Babijn het huis wilde verkopen. De Molukse gemeenschap in Middelburg is teleurgesteld in burgemeester Harald Bergman. Bergman heeft nog geen steun uitgesproken voor een brief waarin het kabinet wordt opgeroepen het vroegere leed van Molukkers in Nederland te erkennen. Veel andere burgemeesters spraken wel publiekelijke steun uit. Maar Bergman houdt zich stil en laat telkens een wethouder het woord voeren over de brief. We hadden eigenlijk verwacht dat de burgemeester het woord zou voeren als verantwoordelijke voor al de inwoners binnen zijn gemeente. En ja, het is toch eigenlijk niet meer dan normaal als je andere 100 collega's dat wel hebben gedaan. Burgemeester Bergman wil tot nu toe niet reageren op de onvrede. Komende raadsvergadering willen D66, SP en de PvdA dat Bergman de brief alsnog publiekelijk onderschrijft. Woensdag 5 mei, de dag van het bevrijdingsfestival. Vanwege corona waren er weer geen optredens op het Bellamypark. Het festival ging dit keer wel door, maar dan op radio, tv en online. In het Cinecafé in Vlissingen was er een live programma met interviews en optredens van Zeeuwse artiesten, zoals Isabel Provoost, Peer en Dax Hovius. Om 1 uur 's middags werd het vrijheidsvuur ontstoken door commissaris van de Koning Han Polman. En daarna waren er nog meer optredens op het digitale hoofdpodium van artiesten als Goldband, Vrouwtje en Altin Gun. Ook de optredens van de ambassadeurs van de vrijheid zijn te zien. En dat zijn dit jaar Jonna Fraser, Tino Martin en Davina Michel. Met optredens van meerdere DJ's is de digitale editie van het Bevrijdingsfestival afgesloten. De organisatie is tevreden, maar hoopt volgend jaar weer een gewoon festival te kunnen organiseren op het Bellamypark. Een standbeeld van de Poolse generaal Maciek krijgt een plek aan de zeedijk bij buurtschap De Grieten bij Terneuzen. De locatie is bedacht door een Axelse geschiedenisliefhebber en conservator van het plaatselijke museum. De Grieten is eigenlijk een heel interessant punt in de geschiedenis van de bevrijding van Zeeuws-Vlaanderen. Waarom? Omdat hier de Poolse troepen die Oost-Zeeuws-Vlaanderen bevrijd hebben, aan een aantal van hun militaire doelen hadden voldaan. Maciek zelf is hier nooit geweest, maar zijn leger maakte hier jacht op de Duitsers. Ze kwamen daar vandaan, uit de richting van Zaamslag. En die tanks die komen hier bovenop en die kijken over de Schelde en die zien tot hun stomme verbazing de staart van een Duits leger terugtrekken. En toen zijn ze met tanks daarop gaan schieten. En met die tanks en met de artillerie hebben ze volgens het dagboek van de divisie zeker 4 schepen de grond ingeschoten. Het standbeeld herinnert dan aan dat moment. Het is geschonken door de Poolse ambassadeur aan de gemeente Terneuzen tijdens de viering vorig jaar van 75 jaar vrijheid. De exacte locatie van het beeld is nog niet bepaald. De Blaai hoopt zelf hier boven op de dijk. Wie langs de Vlissingse wijk Lammerenburg rijdt, zal het niet zijn ontgaan. Achter veel ramen hangen protestposters tegen een mogelijk groot wooncomplex voor arbeidsmigranten bij de wijk. Ook andere locaties in de gemeente Vlissingen worden onderzocht en ook daar staan de bewoners al op hun achterste benen. Op deze akker tegenover de wijk Lammerenburg moeten woningen komen voor ruim 400 arbeidsmigranten. De wijk is er niet blij mee.
We zijn daarop tegen omdat het is een veel te massaal gebeuren en wij vinden dat er alternatieven zijn in Vlissingen zelf en ook in de omgeving van Vlissingen. Wat zijn die alternatieven en waar zijn die dan? Dat kunnen leegstaande kantoren zijn, dat kunnen leegstaande stukjes grond zijn in de omgeving en in Vlissingen. Met woningen aan de rand van de stad wil Vlissingen af van het probleem in de binnenstad, waar soms te veel arbeidsmigranten in één woning zitten. Maar de wijk heeft een andere oplossing. De gemeente kan dat oplossen door zeg maar, de huisjesmelkers te reguleren. Naast Lammerenburg wil Vlissingen ook nog 350 woningen voor arbeidsmigranten bij de oude atletiekbaan Baskensburg en ruim 200 woningen bij het Edisonpark. Ook bij de bewoners en bedrijven daar is er protest. Wij zijn vooral bang voor al het extra verkeer wat het op gaat leveren. 216 personen die van de werk ernaartoe en weer terugkomen. Kleine kinderen die hier gewoon wonen. Die nu gewoon redelijk veilig kunnen spelen. De initiatiefnemer voor de plannen voor wooncomplexen in Vlissingen is Flexwonen. En die komt op heel korte termijn met de definitieve plannen. Waarna de gemeenteraad in Vlissingen de knoop moet doorhakken. Een felle brand heeft donderdagnacht de oude Renault-garage aan de Marconistraat in Goes in de as gelegd. De brand brak rond 3 uur uit. De brandweer bluste aan alle kanten om te voorkomen dat het naastgelegen kantoor ook in vlammen op zou gaan. De historische schoorsteen van de garage heeft de brand in ieder geval overleefd. Er zouden geen gevaarlijke stoffen zijn vrijgekomen. De dag na de brand komen Goesenaren kijken wat er nog over is van het bekende gebouw. U komt net aanlopen en u zegt van hier zat onze winkel. Ja, dat klopt. Lang geleden weliswaar. Er heeft al een winkel na ons ingezeten, maar het is wel heel raar om te zien dit. Het is helemaal afgefikt, hè? Het is helemaal afgefikt. Ja. Doet het u nog wat? Ja, maar dat is om een andere reden. Ons huis is ooit afgebrand, dus dan ruik je die geur weer en dan in die zin doet het me wat, maar verder niet. Een 47-jarige automobiliste uit Nieuw-Vossemeer is niet schuldig aan een dodelijk ongeval bij Tolen. Dat is het oordeel van de rechtbank in Middelburg. Bij het ongeluk bijna 3 jaar geleden kwam een 55-jarige fietster uit Tolen om het leven. Het ongeluk gebeurde op de Oud-Vossemeerse dijk. De automobiliste haalde een andere auto in, raakte in de slip en schepte het slachtoffer op het fietspad. Volgens de rechtbank is niet vast te stellen dat ze iets verkeerd heeft gedaan. Vermoedelijk heeft het te gladde wegdek het ongeluk veroorzaakt. In de gemeente Noord-Beveland is het Tourist Information Point geopend. Na de sluiting van de VVV afgelopen november was er behoefte aan een nieuw toeristisch informatiepunt. Sommige gasten vinden heel makkelijk hun weg op alle digitale manieren. Er zijn ook gasten die dat liever niet hebben. Die liever gewoon een aanspreekpunt hebben of even hun ei kwijt willen. Of even willen vertellen over de leuke ervaring die ze hebben gehad. Het informatiepunt is een tijdelijke oplossing tot er een definitieve plek is gevonden. Omdat we nou helemaal niks hadden, is dit even voor dit jaar een hele mooie overbrugging. Zodat wij de tijd krijgen om het voor de toekomst weer helemaal netjes op orde te krijgen. Dat we die toeristen goed kunnen bedienen. Na 18 jaar heeft de grootste Zeeuwse gemeente Terneuzen een nieuwe burgemeester. De Brabander Erik van Merrienboer is vrijdagmiddag geïnstalleerd. Politiek verslaggever Heiko Strietman vertelt dat het door coronabeperkende maatregelen noodgedwongen een sobere bijeenkomst was in het Scheldetheater in Terneuzen. Absoluut, met alleen de raadsleden op het podium dat inmiddels aan het leegstromen is. En de gezinsleden, de vrouw en de zonen van burgemeester Van Merrienboer in de zaal. En nog enkele genodigden, waaronder voormalig burgemeester Jan Lonink. Maar het was wel bijzonder, want 2 van de zonen van Merrienboer die mochten hem de burgemeestersketting, zoals dat in de volksmond heet, de ambtsketen omdoen. En hij staat bij mij, de kerstverse burgemeester. Van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel, dankjewel. Hoe was dat 2 van uw zonen u de ambtsketen om mochten doen? Ja, dat is een emotioneel moment zelfs. Hè? Ja, dat is prachtig. En ja, weet je, dat is het gekke. Hè? Corona geeft een hoop beperkingen. Maar soms moet je improviseren. En als je dan een improvisatie kunt doen waarop je zonen dit mogen doen, ja, het is gewoon heel fijn. U heeft het reilen en zeilen natuurlijk inmiddels wel bekeken in de gemeente Terneuzen. Waar gaat u nou op inzetten? Waar liggen uw prioriteiten? Nou, ik ben net begonnen, hè, dus een prioriteit is verder inburgeren. Maar ik denk dat we met z'n allen die prioriteit voelen om gezamenlijk uit de lockdown te komen. Hè? En je ziet daar best ingewikkelde keuze.
Elke week eigenlijk afwegingen met elkaar maken. Nou, burgemeester speelt daar denk ik een belangrijke rol in. En wat ook wel van belang is, is dat je ook kijkt naar wat brengt ons dat verder in de agenda. Dat je goed kijkt naar, nou ja jongens, welke vragen komen er weg achter die coronacrisis, want die heeft gewoon veel impact. Is dat ook een openlijke sollicitatie? Want ik heb u net even gehoord natuurlijk tijdens uw speech. Is dat ook een openlijke sollicitatie als voorzitter voor het voorzitterschap van de veiligheidsregio? Nou, die ambitie ligt er en tegelijkertijd weet je dat op het moment dat je in een crisisaanpak zit, dan kan je geen goed team veranderen. Dus collega Bergman, Middelburg doet het echt fantastisch. Ik heb van de week mogen aanschuiven, dus laat ik eerst maar eens meedoen. Maar ik heb die ambitie inderdaad om die voorzittersrol in te vullen. We hebben een mooie procedure voor afgesproken, dus dat komt binnenkort. We gaan het zien. Hartelijk dank voor uw toelichting. Dat was Erik van Merrienboer, nu dus de nieuwe burgemeester van Terneuzen. En zo zijn we weer rond en weer bij de zaterdag aangekomen. Het actuele nieuws van deze zaterdag ziet u weer zometeen. Nog een hele mooie avond en heel graag tot morgen.